Den Haag is volop in ontwikkeling. Ondernemers op de Haagse Binkhorst hebben te maken met veel werkzaamheden voor de aanleg van de nieuwe Rotterdamse baan. De extra toegangsweg naar de stad die wordt aangelegd tussen de A4 en A13 en de centrumring van Den Haag. De weg is straks een alternatief voor de zwaar belaste Utrechtse baan en is met name bedoeld voor verkeer van en naar Rotterdam, Delft en Ypenburg. Zo wordt het voor bezoekers gemakkelijker om de stad binnen te komen en voor ondernemers is die betere bereikbaarheid erg belangrijk. Daarom zijn hier op de Binkhorst de werkzaamheden momenteel misschien even lastig, maar overheerst toch enthousiasme over de huidige, maar vooral ook over de toekomstige situatie. In onze serie over de Binkhorst vandaag Jack Driessen, een ondernemer die met zijn bedrijf in cabrio's en met klanten vanuit heel Nederland al jaren op de Binkhorst gevestigd is. Tot volle tevredenheid, met name vanwege die bereikbaarheid. Ja, de bereikbaarheid is gewoon goed. Over het algemeen, mensen kennen het, staat goed aangegeven op de snelweg. Dus het is gewoon goed te vinden. Zeker omdat we toch wel landelijk dekkend zijn. Het is prettig dat het vlak aan de snelweg ligt. En makkelijk te vinden is en over het algemeen redelijk goed kunnen parkeren. Het hele totaalplaatje daarin is gewoon goed. We zijn begonnen op de Lekstraat, een heel klein pandje. Zonder service, zonder onderhoud. Dus puur echt alleen in en verkoop. In 2000 hebben we deze locatie kunnen kopen. En toen zijn we ook onderhoud gaan doen en de hele service gaan uitbreiden, waardoor we de klanten echt in huis konden houden. Unieke formule. We zitten de inkoop, de verkoop van de auto's, het volledige onderhoud van de auto's en echt als totaalplaatje. Dus de volledige mobiliteit voor de klanten. Opslag, zomer, winterbanden voor de klanten. Eigenlijk het ventieldopje tot het volledige dak doen we eigenlijk alles. Staat voor alle klanten gratis vervangend vervoer klaar, langs met de auto rijden. We gaan niet echt voor service, dus mensen die je in huis houden. En ja, liefst voor de komende 10, 20 jaar of langer aan ons binden. En we zijn begonnen in 1994, we bestaan ondertussen dit jaar 23 jaar. En we hebben behoorlijk wat klanten die zelfs al om de bij de 20 jaar hier klant zijn. Omdat ze hier over het algemeen gewoon blijven, omdat ze erg tevreden zijn over de service. Service, wat er ook nodig is, want mensen alleen een paar nieuwe ventieldopjes hebben waar je misschien niks aan kan verdienen, maar mensen willen de service hebben dat je het voor ze regelt. Dus op het moment dat er iets is, gewoon er gelijk adequaat op reageren. Je bent niet gewoon klant en geen nummer, zoals bij over het algemeen bij de dealer. Veel zelfstandige ondernemers hebben we als klant. Een bepaalde doelgroep als advocaten zijn veel klanten hier, notarissen. Ja, tot mensen die net en vaak wel ietsjes meer te besteden hebben. Een paar jaar geleden hebben we een pand erbij kunnen kopen van de buren. Dat is, zoals je weet, kan altijd vaak maar één keer. Dus dat hebben we gedaan. Toen hebben we een compleet nieuwe werkplaats gebouwd. En een volledig nieuwe showroom. Om alles wel even up-to-date te maken. Ik wist dat de buren eruit gingen. Dus ik heb alsnog toch de kans afgewacht dat de eigenaar van het pand naar ons toe kwam. We zaten midden in de crisis op dat moment. Ik kreeg daar de unieke kans om dit pand voor een goede prijs te kunnen aankopen. Toen gelijk gedacht van oké, we zitten hier ondertussen pak en beet 13, 14 jaar. Alles moest sowieso al een keer onderhanden genomen worden. Er moest sowieso al een keer een nieuwe vloer en er moest sowieso al het een en ander gedaan worden. En dit was gelijk de unieke kans om gelijk een grotere werkplaats te bouwen. En de show om daarmee uit te breiden. Om de auto's nog wat mooier te kunnen presenteren. Het erbij trekken van het aangrenzende pand op de Zonweg bood ruimte om de showroom groter te maken en de werkplaats te verplaatsen. Het bedrijf kreeg daarmee een veel betere uitstraling. En meer ruimte voor de auto's, waar het tenslotte allemaal om gaat. We hebben niet ervoor gekozen om meer neer te zetten. We hebben er met name voor gekozen om de auto wat mooier te kunnen presenteren. Mensen kunnen wat makkelijker in en uitstappen, ze kunnen wat makkelijker vergelijken. Er is nu meer ruimte om de auto's heen. En niet alleen in de nieuwe vergrote showroom zijn de auto's van Jack te bewonderen. Op mooie dagen gebruikt hij ook de straat als tweede showroom. En zet hij een aantal mooie modellen voor de deur. Dan halen we wat auto's vanuit de opslag. We hebben ook nog een opslagruimte. Maar dan met name wel snel als het wat lekkerder weer is. En die zetten we al netjes voor de deur. Als mensen die langsrijden het idee krijgen. Nee, lekker weer. Ja, gaaf. Gaan we eens even kijken. Misschien inderdaad wel leuk om een cabriootje te komen kopen. Zo profiteert Jack maximaal van de ligging op een plaats waar veel mensen langsrijden. En dat worden er in de toekomst steeds meer. Want door alle werkzaamheden wordt de Binkhorst de komende jaren nog beter bereikbaar en aantrekkelijker. Ja, het wordt heel mooi, maar zolang ze nog bezig zijn met de werkzaamheden is het soms best rommelig. Met files voor de deur en dergelijke richting de snelweg. Dus het zou fijn zijn als de Rotterdamse baan dadelijk klaar is. Dat alles weer gewoon goed kan doorstromen. En ja, je merkt dat de wegen zijn beter geworden, geasfalteerd. Het is allemaal wat netter. Alleen als we 1, 2 jaar verder zijn, dat deel van de Rotterdamse baan en dergelijke is ook klaar. Ja, dan zou het wel een stuk prettiger worden. Er komen ongeveer 5000 huizen worden er gebouwd. Het wordt gewoon meer een combinatie van wonen en werken op de Binkhorst. Bij onze opslagruimte, daar komt een wandelpromenade voor de deur.
We gaan zelf die opslagruimte ook helemaal aanpakken. Met nieuwe vloeren, nieuwe deuren. Om de oude stijl weer terug te krijgen. Ja. Nu zijn het puur opslagruimtes. En in een van de twee opslagruimtes hebben we nog een grote werkplaats. Waar we onder andere ook de bandenopslag hebben voor de klanten en dergelijke. En die gaan we helemaal verbouwen met nieuwe vloeren erin. Industriële look. Om de oude gezicht weer terug te geven, zeg maar, hoe het vroeger ooit was. Jack huurt al jaren een opslagruimte aan de gordijnkade, waar hij ook een kleine werkplaats heeft. Maar die kade wordt in de nieuwe plannen ook enorm verbeterd, waardoor er meer mensen langs gaan komen. En dan is het misschien wel logischer om die oude opslagruimte om te bouwen naar een tweede showroom. Daar komt een wandelpromenade, er zit heel veel horeca, onder andere een bierbrouwerij. Om de hoek zit Mama Kelly, de Caballero-fabriek, dus daar komt een hoop aanloop van. Dus ja, daar willen we een mooie glazen pui in hebben. Dus de mensen die daar naartoe gaan ook gewoon bij ons naar binnen kunnen kijken. En daarmee extra klanten kunnen genereren. En zo zit Cabrioland straks op twee plaatsen op de Binkhorst. Met tegen die tijd ook meer dan alleen cabrio's. Wat we daarnaast gaan doen, dat doen we de laatste jaren al ontzettend veel. Dat we auto's op bestelling leveren. Dat zijn met name wel speciale auto's, SUV's, bepaalde stationwagens. En van dat soort auto's die we regelmatig op bestelling doen, gaan we er gewoon een collectie neerzetten van ongeveer 15 tot 20 auto's. In de klasse van een Range Rover Evoque, Audi A6 Avant, Audi Q5, Audi Q7. De wat leukere, maar dan met name ook goed aangeklede auto's met goede kilometers. Gewoon ja, auto's die kloppen. Er is veel behoefte aan. Mensen die dit soort auto's rijden, die vinden het vaak prettig om zijn auto daarnaast te hebben. Dus het is eigenlijk een combinatie. Een tweede naam komt erbij nog. Die komt gelineerd aan Cabrioland. Daar zijn we nog mee bezig, daar zijn we nog niet helemaal over uit. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Cabrioland.